U hoort onze spotjes al geregeld op de zender langskomen. Maar het is hartstikke mooi om hier ook nog live in de studio aanwezig te zijn. Ik ben Lucas Baggerman. Ik ben lijsttrekker voor de VVD Landgraaf. Ik ben 51 jaar, inmiddels 6 jaar al raadslid. Ik werk al meer dan 27 jaar bij Medtronic, hier in Parkstad. Ik ben 25 jaar getrouwd, ik heb 2 dochters. En in mijn vrije tijd, als ik die overhoud na al mijn drukke werk, ook van lekker eten, wandelen, naar voetbalwedstrijden gaan. En op zijn tijd hou ik ook van een lekkere whisky. Lekker, klinkt goed. Ja, nou ja, uw vraag was van God, wat heeft u de afgelopen 4 jaar gedaan en wat zijn de plannen voor de aankomende 4 jaar? Kijk, in Landgraaf is de VVD niet de grootste partij. En dat zal waarschijnlijk ook na 18 maart niet zo zijn. Maar wat de VVD Landgraaf wel is een partij die heel actief is in het politieke debat. Wij zijn eigenlijk een van de partijen die constructief proberen bij te dragen aan een sterker Landgraaf. En de voorstellen die wij goed vinden, ook van andere partijen, die steunen wij. De voorstellen die beter kunnen, die proberen wij aan te scherpen. En dat is de afgelopen jaren vanuit een constructieve rol in de oppositie heel goed gelukt. We hebben bijvoorbeeld aangestuurd op meer BOA's op straat, op cameratoezicht op plekken Landgraaf waar jeugdoverlast speelde. We hebben continu eigenlijk druk uitgeoefend om onze 3 winkelcentra in Landgraaf geüpgrade en goed gevuld te krijgen. We hebben het Landgraafse ondernemersfonds overeind gehouden. We hebben meer budget geregeld voor groen onderhoud in de wijken, want dat moet echt beter. We hebben diverse verenigingen geholpen om hun accommodaties overeind te houden. Dus je ziet dat je als relatief kleine partij met goede inhoud wel degelijk invloed kan hebben op het gemeentebeleid. En heel eerlijk gezegd, dat is ook waarom ik in de politiek zit. Ik ben hartstikke druk in mijn dagelijks leven met mijn baan, met mijn nevenfuncties, mijn hobby's, mijn gezin. Dan ga ik mijn tijd niet in de raad voldoen met overal maar tegenstemmen en tegen zijn. Ik wil graag bijdragen aan de sterke Landgraaf. En dus steek ik mijn energie vooral in positieve, goede dingen in Landgraaf. En dat is eigenlijk ook wat we de aankomende 4 jaar wil doen. 4 jaar geleden tijdens de verkiezingen, toen kwamen we net een klein aantal stemmen tekort om die extra zetel binnen te halen. En we hopen dat nu met een langere kandidatenlijst en een goed programma wel binnen te halen. En hopelijk waardeert de kiezer ook onze positieve instelling van de afgelopen 4 jaar. Nou, mochten we die extra zetel binnenhalen, dan kunnen we nog meer invloed uitoefenen. En misschien wel zelfs in een coalitierol. Wij hebben net zoals alle andere partijen 5 speerpunten. En sommige van die speerpunten die worden door een heleboel partijen genoemd. Zoals extra woningen bouwen, ondersteunen van het bruisende verenigingsleven. Maar waar de VVD Landgraaf uniek in is dat wij de lokale belastingen willen verlagen. Dus niet door schulden te maken, maar door goed te kijken hoe het geld besteed wordt. En bijvoorbeeld dure externe inhuur van bedrijven te verminderen, of grote prestigeprojecten die we in Landgraaf nog wel eens hebben, beter aan te besteden en te begroten. Want leven is momenteel gewoon al duur genoeg. Dus een lagere OZB, het afschaffen van de hondenbelasting, het verlagen van gemeentelages gaat zeker helpen om de burgers, geeft rust in de portemonnee. Daarnaast is de VVD natuurlijk de partij van de ondernemers. We willen ze actief ondersteunen en onnodige regels schrappen. En dat doen wij niet alleen omdat het goed is voor de ondernemers, maar eigenlijk juist vooral omdat het goed is voor alle Landgravenaren. Want een goed ondernemersklimaat, dat zorgt voor meer bedrijvigheid, dynamiek in het dorp, het zorgt voor extra banen en het zorgt er ook voor dat onze verenigingen en evenementen sponsoren kunnen krijgen. En tot slot blijven we natuurlijk inzetten als partij, als VVD op de veiligheid. Want daar is ook veel te doen in Landgraaf. Natuurlijk moeten we proberen dingen te voorkomen, maar gaat het mis, moeten we ook ingrijpen. Niet papa en nat houden, maar aanpakken en handhaven. Maar alles valt of staat met het aantal partijen dat we gaan halen. Voor ons telt echt elke stem. Het kan zomaar het verschil maken voor die extra zetel. Dus mensen, als je ons goede werk van de afgelopen 4 jaar waardeert, als je ook wil dat die lokale belastingen omlaag gaan, dat er voldoende gebouwd wordt, dat ondernemers blijven ondersteund worden en dat onze wijken en winkelcentra veilig en leefbaar blijven, kies dan aanstaande woensdag lijst 9 VVD Landgraaf.